Lieve papa, elke dag minstens één keer denk ik aan jou. Ik zou je dan iets willen vragen of iets vertellen. Het doet altijd een beetje pijn. Het is nu bijna 2 jaar geleden dat telefoontje van mijn zus rond 4 uur 's ochtends. Alles stond gepakt en gezakt. We zouden net die ochtend vertrekken naar Italië met de kinderen 10 dagen naar de bergen. Ik ben die dag nog bij jou langs geweest in het rusthuis, in dat kamertje met je bureau, je kranten, je schrijfsels, je fruit. Ik weet nog hoe je net die dag heel rustig was en geleund tegen de tafel keuvelde over de dromen die je had gehad. Dus toen mijn zus me die nacht belde met "Het is zover, hij is gestorven," kon ik het niet geloven. Ik ben blij dat ik je zoveel heb gezien in je laatste maanden. Bij elk bezoek babbelde je 100 uit over je wanen, over de dauw 's ochtends dat die de mooiste is, over dat ze je wilde klein krijgen, net als in de oorlog, maar dat het ze niet zou lukken. Nu mis ik dat. Je luide, mooie stem die mop na mop kon vertellen. Onuitputtelijk. Niet dat ik die moppen goed vond, ik moest nooit lachen. Maar dat ligt aan mij. Ik heb altijd geweten en gevoeld hoe wij op elkaar lijken. Onze koppigheid, ons lastig karakter, groothartigheid misschien, onze neus, zoveel eigenlijk. Je blik verraadde dat je trots op me was en daar deed ik het mee. Eigenlijk had ik liever wat eerlijker gesproken over de keuzes in je leven, over je huwelijk, over wat je dacht en voelde, maar dat lukte niet zo goed. Je schreef wel een boek over je leven. Ik had het toen je nog leefde moeten lezen en daarover praten met jou. Dat was dichtbij een echt gesprek geweest, denk ik. Het is veel te laat, maar nu heb ik het gelezen. Het is prachtig geschreven. Je hebt zoveel meegemaakt, ik denk daar vaak aan. En ik ben blij dat ik nu meer weet over je keuzes. Je schreef recht uit het hart, zodat je familie zou weten hoe alles echt is gelopen, met die oorlog, de repressie. Je hebt dat allemaal, ruim 300 pagina's, met zoveel liefde en zorgvuldigheid geschreven. Daarover praten zou je zeker veel plezier hebben gedaan. Ik mis dat. Sorry, papa. Slaap zacht.